Al goed 10 jaar wordt er in Haans manmachtig werken aan een replica van de Witte Zwaan, het schip van Willem Barents. Het schip is nou zo goed als kleer. Het tuig maakt er nog op en er zijn nog wat putsjes aan dek. Mijn bouwmaster en vrijwilligers zullen we weerom op de bouw en vooruit naar het moment dat ze met dit bijzondere schip onder zeil gaan zullen. Ja, wat nou de achtergronden zijn om hier zo diep in te duiken, dat is eigenlijk wel als kind al begonnen. Ik was toen al gek op schepen, ik bouwde toen al modelletjes, zeilbootjes. En ook had ik toen als kind al belangstelling voor die 17e eeuwse schepen. Ja, de reden om zo'n schip te bouwen, dat is eigenlijk een sluitstuk van een heel langdurig onderzoek die ik met andere mensen samen heb gedaan om die bouwmethode, de gouden bouwmethode uit de 16e, 17e eeuw, om die boven tafel te krijgen. En dat hadden we in theorie voor elkaar, maar om nou te testen of wij niet aan wishful thinking dingen te makkelijk hebben opgelost, is de enige manier om het ook eens echt te doen. Toen dacht ik van nou, als we toch een schip moeten uitkiezen, laten we dan een beroemd schip nemen. Een schip wat geschiedenis heeft gemaakt, het schip van Willem Barents. En dat is ook een hele mooie periode, eind van de 16e eeuw. Ja, we staan hier op de afsluitdijk op een punt dat we zicht hebben op het Wad. En eigenlijk dit punt is eeuwenlang de hoofdvaarroute geweest voor de koopvaarders vanaf zee naar de grote havens langs de Zuiderzee, zoals Amsterdam. Maar het ging wel eens een keer mis. En ook in het eind van de 16e eeuw is hier in een geul, dat heet het Scheurrak, ook een schip vergaan. Een vrij groot schip van 1,30 meter. En dat is weer teruggevonden in een 30 jaar geleden. Dat is zorgvuldig opgegraven. En dat blijkt een heel mooi schip te zijn. Een echte koopvaarder, zwaar bewapend met kanonnen. En de vorm van dat schip bij de reconstructie is voor ons onderzoek erg van belang geweest. Want het was niet een standaard koopvaarder, maar eentje die veel mooier gelijnd was. Een snel schip en dat noemden ze in die tijd een jacht. En dat komt weer overeen met het schip wat Willem Barents heeft gebruikt, omdat het ook een jacht werd genoemd. En daarom hebben we vooral dit schip, wat hier opgegraven is, als voorbeeld genomen voor de rompvorm van het schip van Barents. Bij draineringswerkzaamheden in het nieuwe land van de IJsselmeerpolders is men in de afgelopen jaren geregeld op scheepswrakken gestoten, waarvan vele van grote oudheidkundige waarde bleken te zijn. Alle voorwerpen die in het schip gevonden werden, zijn bijeengebracht in een grote loods in Ketelhaven, waarin sinds kort het Museum voor Scheepsarcheologie is gevestigd. In het museum geven tekeningen en scheepsresten een duidelijke informatie over de manier waarop men voorheen bij de scheepsbouw van de natuurlijke vormen van hout gebruik maakte. Blikvanger in het nieuwe museum is het enorme wrak van een 16e eeuws handelsschip dat vorig jaar in de Noordoostpolder werd opgegraven. Nou, we staan hier midden in een scheepswrak. En wel van een echte Hollandse koopvaarder uit het midden van de 17e eeuw. En het is eigenlijk misschien een van de belangrijkste scheepswrakken uit die periode die we ooit boven water hebben gehaald. Het schip is in het midden van de 17e eeuw afgezonken in de Zuiderzee tussen Urk en Schokland. En daar is hij na de oorlog in de Noordoostpolder weer teruggevonden en opgegraven. Maar waarom is die zo belangrijk? Het is een sleutel geweest om te ontdekken hoe de beroemde Hollandse scheepsbouwmethode nou echt in elkaar zat. De eerste publicatie over scheepsbouw, dat is door Nicolaas Witse in 1671. En die beschrijft wel heel omstandig de bouwmethode. Maar dat is zo gecompliceerd met vreemde vaktermen dat eeuwenlang niemand echt begrepen heeft wat hij nou bedoelde met dat verhaal. Je moet je voorstellen, als je dit schip zo bouwt,
door eerst die planken aan elkaar te bevestigen of tegen elkaar aan te zetten, zonder de steun van de spanten, ja, dat blijft nooit goed hangen. En dat is waarom ze dwarsbalkjes tijdelijk optimmerden. En dat hebben we, de zogenaamde boeiklampen, en dat hebben we eigenlijk nooit goed begrepen hoe dat zat, totdat we bij dit schip ineens gaatjes ontdekten, zoals hier, spijkergaten en hier. En die waren keurig netjes weer met houten pennetjes afgestopt, maar die kwamen tijdens de conservering naar buiten. En toen zagen we ineens van, hé, er zit een bepaald patroon in. En dat zijn dus spijkergaten van tijdelijke klampjes die hier overheen werden gespijkerd om die planken bij elkaar te houden. En als dan later de spanten in het schip worden gezet, dan werden die boeiklampjes er weer afgetrokken en werden al die beschadigingen, die spijkergaten, weer keurig netjes met een houten pennetje dichtgestopt. Toen we dit zagen, begrepen we eigenlijk voor het eerst na 300 jaar wat Witse nou met die opmerking bedoelde. Ja, over de ruwheid van het materiaalgebruik, wat wij in onze tijd helemaal niet meer kennen, dat zie je hier heel duidelijk. Dit is een stuk spant, een zitter. En je ziet hier gewoon dat hier materiaaltekort was en dat hier gewoon de ronding van de tak tevoorschijn komt. Nou, daar schaamde men zich in die tijd totaal niet voor. Dat werd er gewoon ingezet. Tijd is geld en dit stuk fungeert ook. En om de zwakte van deze constructie te compenseren, werden de spanten die daarnaast zaten wel weer van goed materiaal uitgezocht. En zo kon men toch met deels slecht materiaal goedkoop en toch betrouwbaar bouwen. Nicolaas Witse in de midden van de 17e eeuw, die geeft in zijn formules ook weer hoe de verhoudingen van de onderdelen moeten zijn. Hoe dik een spant moet zijn, hoe hoog. Maar dat is natuurlijk wel 70 jaar na de bouw van het schip van Barents. Dus het is wel gevaarlijk om die verhoudingen zomaar naar 70 jaar daarvoor te verplaatsen. Maar nu hebben we in de scheepsarcheologie ook meerdere voorbeelden gevonden van schepen uit die tijd. En die laten ook diezelfde verhoudingen zien. Maar ja, dat is nog geen keihard bewijs. Maar wat heel bijzonder is, dat toen wij met dit onderzoek van dit schip bezig waren, kregen we contact met de archeologische dienst in Moskou, in Rusland. Die hadden een fragment van een schip gevonden bij Nova Zembla op het strand. Wij herkenden onmiddellijk dat het een fragment van de bodem van het schip is geweest. En het grappige was dat de verhoudingen van de spanten, de dikte van de huid, nou, dat was binnen een paar procent nauwkeurig wat wij op basis van de formule van Witse hadden gereconstrueerd. In die tijd werd zo'n schip in 4 maanden gebouwd. En wij hebben er iets langer over gedaan. We zijn bijna 9 jaar met het schip bezig geweest. Maar met een kleine ploeg, met een paar mensen, een paar dagen in de week. En het leuke is, het totaal aantal uren wat ik heb bijgehouden, als je dat deelt door de bemanning van die tijd, dan hadden wij het schip ook in 4, 5 maanden gebouwd. Dus we hebben ook echt in werkelijkheid bewezen dat die bouwmethode ook snel is. Ik zou het haast kunnen noemen dat die bouwmethode, ook al was die niet technisch heel spectaculair, maar wel zo uitgekiend dat je heel goedkoop, heel snel een schip kon bouwen. Maar dat was van het allergrootste belang, economisch gezien. Dus je zou kunnen zeggen dat dit misschien wel de belangrijkste technische innovatie geweest is uit de hele Nederlandse geschiedenis. Want zonder die slimme bouwmethode hadden wij waarschijnlijk helemaal geen Gouden Eeuw gekend.